Ga goeie. Een goeie. Wat ben je aan dan? Knippen. Knippen. Ja. Hallo. Zit u hier al lang? Ja, nou ik zit hier. Verstaat u Fries trouwens? Ik versta een beetje Fries. Ik zit niet hier, ik sta altijd hier. Oh ja. Ja. Bevalt dat een beetje? Ja, heel goed. Ja, wel goed. Hoe lang zit hij al? Hoe lang steen je al hier dan al? Een 15 jaar. 15? 15, zeg 15 is goed hè? 15? Ja, 15. En dat is ook wel een apart pleintje hier hè? We hebben van alles van hier wat. Kapper, supermarkt, Oost-Europese supermarkt, een bakkerij hebben we hier, klerenmaker, dus bijna een kleine centrale. Hier heb je een grote centrale en een kleine centrale. Oh ja. Ja. Dus hebben we een Omroep Friesland hè? Kijk eens. Die heb ik ook. We hebben een fan. Ja, natuurlijk. En je krijgt dus alle nationaliteiten en alles hier natuurlijk. Alles, ja. Alle soorten. En verschillende hiertypes. Maar ja, iedereen heeft ook hetzelfde bloed, man. Dezelfde wat? Allemaal hebben ook hetzelfde bloed. Bloed. Ja. Nou, hartstikke bedankt. Ik knip ze nog even. Dankjewel, vriend. Ja. Ook dank jullie wel dat je hier zijn geweest. En jullie ook natuurlijk, hè? Jullie gaan ook knippen, denk ik. En plakken. Padoemtsch. Ja, zoiets.